je niet hoor. Vandaag gaan we de drinken challenge doen. Drinken versus real food challenge. Yeah. En deze challenge gaat net zoals alle andere real food challenges. Eén iemand krijgt drinken onder een bordje. De ander krijgt het echte eten daarvan. En degene die vandaag de meeste drankjes weet te verzamelen is de winnaar van deze challenge. Yeah. Ik ga zeker winnen. Oh, is dat zo? Dan hebben we vandaag dus twee teams. We hebben vandaag team Devon versus team Eli. Eli. Dus we gaan zien wie er vandaag gaat winnen. Wat denk jij, Eli? Ik. Dat is ook een goede gezondheid. Voordat we gaan beginnen. Gaan we natuurlijk even allemaal vragen om een duimpje omhoog als je zin hebt in deze team. Hoeveel duimpjes omhoog vandaag? 14.000! Dit is lekker! Druk dan alvast op het duimpje omhoog als je er zin in hebt. En dan gaan wij nu beginnen met ronde nummer 1! Oké, de bordjes zijn aangekomen. Ja. De vraag is natuurlijk, wie gaat als eerst kiezen of hij zijn bordje wil ruilen of houden? Ik! Jongens, steen, papier, schaar. Nu, kom. Steen, papier, schaar. Oh, Ila, je moet het niet laten zien. Maar goed, Devon. Jij verslaat de schaar. Jij mag kiezen. Wil je ruilen of houden? Houden. Ja, wij mogen kiezen. Hij wil houden. Dus handjes op de kop. 3, 2, 1. Yes! Ik heb een drankje. Maar wat heb je dan voor drankje? Een arbeidsdrankje. Maar als je niet weet wat het is, kijk eens heel goed. Wij hebben hier lollies. Je hebt gewoon lolly drinken. Huh? Dat hebben we nog nooit geproefd. Zo, alles is open. Maar we zitten even te kijken naar de kleur. Dat is gewoon een beetje... Net als dit. Heel apart. Nou, gaan we proeven. Proosten. Proost. Proost. Ik ben vooral benieuwd naar die. Prikken. Oh nee, er zit een prik in. Echt. Mm-hmm. Ik ben wel heel erg benieuwd. Zullen we een klein slokje proeven? Apart. Hij is niet heel zoet. Ik denk dat die zoeter is. Wil je een slokje proeven? Deze is veel lekkerder. Prik. Nou, ik vind deze ook lekker. Maar jij hebt de punt. Oh, het staat er trouwens ook op sparkling. Eerste ronde. Punt gaat naar... Devon. Oké, nu is Ila de beurt. Ila, welke zullen we nemen? Gaan we voor die of die? Die. Gaan we ruilen? Dit is een Turks drankje trouwens. Het is yoghurt drinken. Oké, dan gaan we eens even kijken. Volgens mij heeft Ila iets voor geen gelukt dat er snoep in zit. Nee, we hebben nu geen snoep. Je hebt wel yoghurt, het is wel gezond. Nou, 3, 2, of tenminste, ik zou zeggen proost, eet smakelijk. Is het Turkse yoghurt? Nee, het is gewoon naar Nederlands yoghurt, denk ik. Oh. Dan neem ik hem maar. Yo, blah. Niet lekker. Je eet altijd yoghurt. Proef maar even. Gaan we proeven. Dit is een beetje een zout yoghurtdrankje. Ik vind het persoonlijk wel heel lekker. Iedereen niet. Devon wil het niet eens proeven. Maar goed, het belangrijkste natuurlijk. Wie heeft de punt? Wie heeft de punt, Iedereen? Wie heeft de punt? 1. Wij. Dus het staat nu wel. 1-1. Ronde 3. Jij mag kiezen, schat. Wil je ruilen of houden? Houden. 3, 2, 1. Oeh! We hebben een drankje! Ik heb even net! Oké, we hebben het opengemaakt. Allemaal gaan proosten. Oh, ze zijn te gierig om te proosten. Tenminste, hè? Neem maar een slokje. Hij is open. Proef maar. Hoe zit die? Lekker? Ja. Die weet je wel. Die smaakt lekker. En die? Pas. Wat? Echt? Oh, het is wel, nou, nee, het proeft wel echt naar de M&M's, vind ik. Proef eens een slokje. Proef precies naar de M&M's. En dat betekent dan wel, bedankt voor jouw keuze. Maar Eli, we hebben 2 punten. Nee. Het staat 2-1. Maar gaan we voor jongens een drankje of een echte eten? Wat is lekkerder?
proberen. Ik kies ook wel voor deze. Ila ook. Ja, we zijn er over uit. Ja, lekker hè? Ja, mam. Lekker. Ronde 4. We zijn bij 4. Ila. Mag ik kiezen? Ila mag kiezen. Oh. Oké, we gaan weer ruilen. Even kijken of het goed gaat. Wacht even. Ja, lachen. Ik weet het toch niet, schat. Papa zegt alles. Papa is de chef vandaag, niet ik. Oké. 3. 2. Hou op, dan, hou op. Ga op maken. 3, 2, 1, go. Wat hebben we? Wat is dat? Wat is dat? Vies. Nee, ik weet niet wat. Wat is het? Het is super lekker. We hebben kokos drinken versus echte kokos. Nee, ik ga geen kokos eten, want ik lust dat. Oh. Oh, er zitten stukjes in. Dat is waarschijnlijk waardoor die denkt, wat is dat? Oké. Nou, ik ga hem ook even proeven. Ik kan het niet. Nou, je kan het witte eten. Het is zelf als wat er in Bounty chocola zit. Ken je die? Die blauwe, jawel. Die Bounty ken je wel. Dat zit erin. Proef maar een stukje. Je kan het gewoon eten. Niet het bruin, het witte. Nee, ik wil niet. Wel, want ik vind een beetje iets wat hij niet kent, vindt hij altijd spannend en eng. Nee. Maar het is lekker? Nee. Nou, dan ga ik maar. Apart. Wil je proeven? Nee. Er zitten stukjes in. Ik persoonlijk zou wel voor die gaan. Kraaien. Ja. Er zitten stukjes in, het is raar, ja. Ilai, zet hem aan, we hebben een punt. Het staat 3-1. Ronde 5. Heb je hem gezien? Nee. Nee? Oké, wacht, want jij mag kiezen. Ik wil houden. Houden, oké. Okay. Ja? 3, 2, 1. Denk ik wel. Tomaatjes lust jij? Ja, deze heb ik al eerder gegeten. Ja, jij bent hartstikke gek op tomaat. Ilai. Ilai lust ze wel. Maar ik moet het deze. Dit betekent dus dat wij sowieso een put hebben, Ilai. Daarom dank je wel. En we hebben tomatensap. Jeel, dat is vies. Ilai? Oeh, dat moet ik al drinken. Nee. Oké, okay. Gaan we met z'n allen proosten dan? Op gezonde vitamines, want het is wel heel gezond natuurlijk. Hè? We hebben ook gezonde drankjes. Ilai? Jongzoet. Oké, klaar. Lekker, het is echt goed. Het is echt lekker en goed voor je. Ik vind het niet heel lekker. Zullen we naar de volgende ronde? Ja. Volgende ronde? Ja, ik heb dit niet. Ronde 6. Het staat trouwens 4-1 voor Team Ilai. Oh. Team Ilai, wij mogen kiezen. Wat gaan we doen? Houden. Handje op de deksel staan. 3, 2, 1. Houd hem maar open. En ik zie Milky Way chocolade. Oh. Een Milky Way drankje. Oké. Okay. Ik wil. Hey, en je hebt een punt. Proost op een lekker chocolaatje. En jij hebt je drankje. Lekker? Ja. Zeker. Hoe ziet het jou? Niet lekker. Wij hebben een beetje lekker, ja. Goed gekeurd. Ja? Ja. Ronde 7! 7. Wacht, Ilai. Daar mag nog kiezen. Of die wil ruilen of houden. Houden? 3, 2, 1. Lekker dan het drinken, maar die, ik weet, deze kan, deze lijkt me wel echt lekker. Want die zal wel heel zoet zijn. Oké, okay, tijd om te proeven! Yeah. Oké, okay. Nou Def, ik zou zeggen, proost! Oh, proost! Proost! Ik ben echt benieuwd. Super. Ja, kom naar dit! Skittles, ja, het is ook Skittles drinken. Apart, ja, het komt er wel een beetje naar. Mama, ga je vogel? Waar is een vogel? Ila, waar dan? Twee! Deborah, winnen punt! Yes! Staat er trouwens, hoeveel?
4, 3. We gaan door naar de laatste ronde. Dat betekent dat het of gelijk spel gaat worden als jij het drankje krijgt. Of dat wij, Sibila, vandaag gaan winnen. Gelijk. Oela! We gaan door naar de laatste ronde. Oela! Nadenken. Waar zit het drinken? Als we deze kiezen, goed kiezen, dan zijn wij de winnaar van deze challenge, Ilay. Voor wat ga je, Ilay? Gaan we hem houden of ruilen? Hier. Denk dat hier drinken zit? Huh? Zit hier drinken? Nee. Dan moeten we voor die andere gaan. Nee. Ilay, wat doen we? Even ruiken. Ja? Ja. We gaan voor deze? Nee. Oké, nou we gaan voor deze. We gaan aftellen, pak hem erbij. Nee. Daar gaan. 3, 2, 1. Denk ik dan, want daar ligt wel verse ananas. Dat betekent dat wij wel de winnaar zijn van deze challenge. Ilay, neem een slokje op de overwinning. Hoe proeft de overwinning? Ik weet niet meer. De overwinning proeft ba? Ba. Ga je nou naar de andere kant toe? Hij is weer weg. Hey schat, proost op de overwinning. Ik zat vandaag in het goede team. Hoe smaakt de ananas? Lekker. Ik vind de overwinning zoet smaak. Hij smaakt heel zoet. En hoe smaakt alles ook zoet? En ananas. Ik ben mijn teamgenoot kwijt. Hij gaat naar de andere kant. Dit was alweer de challenge voor vandaag. Hoe vonden jullie deze challenge? Leuk. Leuk? Wat vonden jullie nou uiteindelijk lekkerder? Het eten of het drinken? Eten. Het eten. Volgens mij Ilay ook. Ik moet zeggen, die drankjes. Het is wel een beetje apart. Bella. Ja. Wij hebben de overwinning. Ik snap dat je blij bent. Maar de overwinning gaat... Oh, ons dansje voor ons. Ilay. Dankjewel, Deborah. Wij zijn de winnaar van deze challenge. Ilay heeft goed zijn best gedaan. Jij ook, Deborah. Willen jullie bedanken voor het kijken? Hopelijk tot een leuke video. Zo, ja, even een duimpje omhoog. Bye, Deborah.